Hi, goedemorgen. Leuk dat je kijkt naar mijn hobby YouTube kanaal. Dat voornamelijk gaat over make-up. Ik ben een beetje geïrriteerd. Ga ik zo vertellen. We gaan opmaken met... nu gooi ik alles weer om, natuurlijk. Met wat nieuwe dingen, maar ik begin met de e.l.f. Putty Primer. En ik heb niet heel veel poriën, maar ik vind dat altijd fijn. En ik heb ook het gevoel dat het echt wel wat doet voor de structuur van je huid. En ik doe het niet over heel mijn gezicht hoor. Mijn neus een beetje zo. En dan even een beetje mijn bovenlip. Nou, gisteren was ik dus met Wessel even naar Amsterdam. Niet dat dat iets bijzonders is, want dat doen we wel vaker. Ik moest een cadeautje halen voor een vriendin. Ik gebruik de Super Dewy. Ik heb een bril. Ja. Hydrating Serum. Als primer. Nog eroverheen. En dat doe ik gewoon zo. Drie druppjes van. Weer mijn handen afvegen. Toen. Ik wilde eigenlijk de Beautiful Skin van. Die was nieuw trouwens. Charlotte Tilbury kopen. Maar die hadden ze niet meer in mijn kleur. Die was uitverkocht. Dus ik zei, nou dan koop ik hem wel op internet. Maar het is toch een prijzige foundation. En. Dat ik dacht, weet je wat, ik vraag een proefje. Dan kan ik hem eerst proberen, kijken of ik het echt wat vind. En of het echt wel werkt voor mijn oudere droge huid. Maar ze maken geen proefjes bij Charlotte Tilbury. Ze hebben geen proefjes. Ze maken geen proefjes. Ze willen helemaal niks. Bij Estée Lauder wel. Eigenlijk kan ik met bijna zekerheid zeggen dat alle merken bij de Bijenkorf in Amsterdam een proefje voor je hebben of maken van iets wat je wilt proberen. Behalve Charlotte Tilbury. Nee, dan moet ik de hele tube kopen voor 45 euro. En als ik het dan niet fijn vind, dan heb ik gewoon 45 euro uitgegeven. Van 45 euro kan ik met mijn hele gezin misschien wel 4 dagen eten. Waarom heb je niet iets om het te proberen, Charlotte Tilbury? En als je niet een proefje hebt, zoals deze is van Estée Lauder. Dit is de Futurist Hydra Rescue. Dan maak je er één. Waarom mogen ze dat niet? Overal doen ze het. Nou, Chanel heeft gewoon proefjes, Dior ook. Maar als je bij Dior een proefje wil die ze niet hebben, dan maken ze er één. En bij Chanel ook, dan maken ze er één. En bij alle andere merken, onder andere dus Estée Lauder ook. Behalve bij Charlotte Tilbury. Zo, dat is eruit. Ja. Dit is een hele dunne foundation. Ik heb de kleur 1N0. Ik probeer het potje nu weer dicht te doen, want ik wil hem even schudden. Het is een hele dunne, maar ik ben reuze benieuwd.
Want het zou full coverage zijn. Nou, dat hoeft voor mij niet. Er zit genoeg in voor nog een keer te proberen. Dus dan ga je in ieder geval niet af op 1. Oké. Zie dit? Dit is niet full coverage. Niet dat ik het erg vind. Want dit is ongeveer wel waar ik van hou. En deze plek gaat straks wel op in de blush. Maar dit is niet full coverage. Dit is wel super glowy. Ik heb... Nou, dat doe ik wel even met concealer. Concealer. Heb ik geen nieuwe. Dus ik gebruik even de L'Oreal Age Perfect Concealer. Zo. Die plekken doe ik verder niks aan hoor. Die zitten er gewoon. Even wel rond mijn neus voor het extra rood wat ik daar heb. Oké. Dit gaat mooi in elkaar op. Dit is zeker niet full coverage. Maar ik vind die echt. Ik vind hem heel mooi. De uitzien. Even van dichtbij bekijken. Ik heb hier zo twee van die krakkels. Krakkelee noem ik het al. Hè? Nou, ik vind dit echt wel prima. Ja. Dan heb ik nieuw de Blush Balm van Revolution. Ik ben reuze benieuwd. Er zit hier nog een oor of een oorsmuts. Zou 3 genoeg zijn? Nou, het zit er nog steeds. Dat is zo'n oogzandje, weet je wel. Oh ja, zeker wel. De kwast voelt niet nat nu meer. Heel leuk. Leuk kleurtje. Blend goed. 3 dotjes zo. 3 stipjes. En dan is het voor mij genoeg. Ik hou ook wel van lekker veel blush. Maar voor mij is dit genoeg. Dan ga ik poederen. En waarmee? Ja. Nee, ik ga eerst... Ik heb al concealer gedaan. Ik heb van Revolution een loose setting powder in light pink.
Ik zie overal dat pink, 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 pink gebeuren. Toen dacht ik, dat wil ik ook proberen. Maar de onderkant zit eraan vastgeplakt. Zo. Ik heb hier een tasje staan voor de afvaldoosjes. Oké. Ik breek gelijk een nagel af. Dat vind ik minder. Het ziet er zo uit met een spiegeltje. En dan tip je dit eruit. En dan doe je het denk ik daarin. Ik ga mijn ogen ermee doen. Wauw. Dat ziet er wel heel smooth uit. Zou ik dan ook de rest van mijn gezicht hiermee kunnen doen? Hier is het meer dat ik het een droog gevoel wil hebben. Niet per se dat het moet matteren. Dat gaan we verder ook niet doen, maar ja, goh, ik vind het een fijne poeder. Ja, van Revolution. Ja, het is nog wel een beetje. Jeetje, echt waar, joh. Wat de fuck is dit? Ja. Zo. Dan doe ik altijd voor de poedereffect een beetje spray van Max & More. Om het weer één geheel te laten worden. Ik zal even waaieren. Maar goed. We waren dus in Amsterdam. Want ik had me laten overhalen om bij Chanel een muziekdoos te kopen voor 200 euro. Ik zag hem nu staan en toen dacht ik, ik heb uiteindelijk vorige week tegen Wessel gezegd, app maar, want ze appen altijd als we wat hebben, dat ik het niet doe. Dat vond zij helemaal niet erg, want ze heeft genoeg. Klanten die hem willen hebben. Ze had hem wel al volgens mij 2 maanden van mij apart gehouden. Maar dat doet er niet toe. En toen toen zag ik hem in het echt. En toen dacht ik, ik vind het niet erg dat ik het niet gedaan heb, zeg maar. Maar goed, ander verhaal. Wat ik daar wel heb gekocht, is de nieuwe bronzer. Ik zag hem bij Charlotte Holcroft. En hij zit in een doosje. Ik heb nog geen poederbronzer van Chanel. Dit is hem. En dit is de lichtste kleur.
Oh, maar die is donker genoeg voor mij. Zie je dat? Heel poederig. Ik zit helemaal onder de poeder nu. Oh, hij valt door het kartonnetje heen. Schrik me helemaal gek. Dadelijk valt hij kapot. Dat zou ik echt zonde vinden. Want hij kost 75 euro. Jeetje. Oké, hier is die iets te heftig. Maar op de ene kant is deze kant altijd meer, die kant altijd heftiger. Sorry, ik had even juk aan mijn neus. Ja, mooie bronzer. En wat ik al zei, ik had nog geen bronzer van Chanel, ja, de cream bronzer. Dan heb ik een brow pomade gekocht. En daar komt ook een kwastje bij. Dit, met alle respect, die ga ik niet gebruiken. Het is heel lang geleden dat ik een brow pomade heb geprobeerd. Maar goed, we gaan het proberen. Wat ik met het potloodje altijd doe, is eerst zeg maar de contour tekenen van waar ik het wil hebben. Dit is niet helemaal. Oké, dit stikt ook gelijk vast. Oh. Ja, ik ben er wel wat voorzichtiger mee, want. Maar het is wel een goede kleur, zeg. Het is heel makkelijk om mee te werken. Het lijkt een beetje rooier op camera, zie ik. Dat is hij niet hoor. Als je heel zachtjes erin dipt, dan heb je echt meer dan genoeg. Hij zit echt niet zo rood als op camera. Mijn eerste indruk is wel oké. Het is een heel fijn product. Ik weet niet wat ik heb vandaag. Ik laat alles uit mijn handen kletteren. Het is een heel fijn product. Het is, het werkt heel makkelijk. Ja. Ja, oké. Ja. Ja. Oké. Wimpers. Oh, mijn kastje is verschoven. Ik ben zo terug.
Wacht even. Wat ik namelijk wilde proberen. Ja, die. Dat ruim ik zo op. Ik ga eerst even setting spray opdoen. Dan heb ik nog een beetje extra duw. En dan zet alles netjes. Ik ben heel tevreden met die wenkbrauwen. Het zijn nichtjes, hè? Of zusjes. Geen tweeling. Maar ze lijken erg op elkaar. Deze is gewoon een lastigere wenkbrauw. Wenkbrauw krullen. Wat ik altijd doe als ik ze heb, dan trek ik iets naar voren om te zeker te weten dat ik niet mijn ooglid heb. Zo, dan doe ik van L'Oreal Paradise even de primer op. Hier staat trouwens mijn spiegel. Het shoptripje verder was trouwens heel gezellig in Amsterdam. En we hebben het echt naar ons zin gehad. Maar ik ben gewoon een beetje gefrustreerd met Charlotte Tilbury. En het is echt wel mijn vibe, dat merk. Maar ja, ik weet niet waarom ze gewoon niet willen meewerken. Ik heb een lippotlood van Revolution in de kleur Chauffeur. Ik doe heel even een lippalmpje op. Dit is van Chanel. Want ik ga een liquid lipstick opdoen. En dan denk ik dat ik deze neem. Deze is van Revolution Pro. Ja. Hydra Matte Liquid Lipstick in de kleur Swerve. Het stinkt enorm. Maar echt enorm. Oké. De primer is gedroogd. Dan ga ik de Lash Paradise mascara van L'Oreal doen in de kleur bruin. En met de lash primer krijg je toch altijd gewoon meer effect.
Dit is hem. En dit was ook mijn woede jegens Charlotte Tilbury. Ik laat mijn haar lekker in een knotje vandaag. Makkelijk, ik ga toch niks doen. De mannen zijn weg. Dus ik kom vrijdag pas weer thuis. Die is naar Utrecht voor een evenement op de bouw. Ik weet niet precies. Ja, ik weet het wel precies. Maar die is naar Utrecht om een evenement op te bouwen. Ja, nou, ik ga lekker aan de koffie. Even met de doggies knuffelen. Ja, die lipstift stinkt echt. Nee, ja, ik ruik het. Het zwermt nog een beetje. Ik vind het wel een hele leuke kleur. Dit is echt wel iets wat ik dagelijks zal dragen. Ja. Maar hij is nog niet helemaal mat. We gaan zien hoe die opdroogt. Bedankt voor het kijken. Like en subscribe. En dan zie ik jullie in een volgende make-up video. Dankjewel. Doei.